Nou, welkom in de nieuwe smederij. Welkom in Verwerd. Klaas Cotanus en zijn vriendin Julia Scholten hebben de oude smederij in Verwerd omdoopt tot de nieuwe smederij. Met onder andere een vintage winkel dat ze oud goed verkopen. Ja, alle spul met een geschiedenis. Spul die we zelf mooi vinden. Maar wat voor heel veel mensen herkenbaar is van vroeger. Dus echt vintage, echt oude merkjes van toen de tijd die nou niet meer makkelijk worden. Wij vinden het altijd wel leuk dat mensen je spul langsbrengen. We hebben net een kringloop dat ze van duizend kleinen hebben, maar nou, spul wat je hier nou ik joggen, spul met geschiedenis. Ja, hier ben we in een deel waar vroeger dan de smederij echt weer. En nu hebben we hier een beetje een huiskamersetting van maken. Dat mensen hier lekker een bakje koffie drinken kunnen als ze hier in de winkel aan het sneupen binnen. Dus dan kun je een bakje koffie krijgen. Nou, hier is bijvoorbeeld al zichtbaar dat we al langzaam aan de attributen van de smederij weer een beetje aan het worm verzameling binnen. Dit is bijvoorbeeld het oude smidsvuur, zoals dat heet. Hier werd vroeger het vuur in opstookt en daar werd het ijzer in smeed. En er komt ook nog een expositieruimte hier. Ja, daar kunnen we nou wel even herinneren. We zijn er ouder nog hier druk mee geweest om dat kleer te maken voor de eerste exposities die eraan zitten te komen. Op 24 maart zal de opening wezen van de eerste expositie. En dat zal hier tentoonsteld worden. Het roept je nog een beetje naar verf, want het is je krek al hier op uw eigen manier verbouwd. We broeken eigenlijk alleen nog maar op zo volle mogelijk tweedehands materiaal. In deze expositieruimte zullen verschillende exposities toond worden, die wat te krijgen hebben met het waard. En dan zullen we elk kwartaal zullen wij wisselen van exposities. En dan kun je kunst zien, maar je kunt je de keepje. En de kunstenaar zelf, zodat ik dan zo vol mogelijk bij aanwezig was om iets over een werk te vertellen.